phenomenal! Yo mensen, vandaag weer een nieuwe video en we gaan Brawl Stars spelen. En we gaan de pack openen, we gaan 2 potjes spelen. Let's do this! En ja, we beginnen met potje 1. Let's do this! Die krachtpunten pakken, want anders ja. Ik ben naar die twee. Dan ga ik lekker doen. Dood. Oh, super. Let's do this! Heb je een en we gaan een grote kist beginnen. Maar de kleine kist beginnen. We hebben de gold. Poco. 5 keer Pokémon motief. Jessie, Lessie. Rico verhoeken. Rock. En 3 edelstenen. 2 munten. 2 Jessies. Cool. Oh ja. En dat is Jessie. Oh, primo de zwaar gewicht. Nita, berenstaart. Barley, gooier. Shelly,
locomotief. We nemen nu weer een tweede. Kijk, voor de auw. Dit is een girl. Oh. Rico, Rico. De mensen kijken voor de trui. 30 minuten. Niet aan de berenstruik. Rosa. Daar moet je bijna voor bedenken. Een roos. En we volgen 6 keer broccoli. 25 busseloos. En dat was het dan. Weg. Jelly. Mooi stapje. Oh, dat is zwaar geweest. Ik 30 minuten. Koud is koud. Ik kom boven. En dat was het. Kom op, de laatste. 16 minuten. Ik kom boven. Koud is koud. 19 minuten. Boven. Locomotief. Oké, dat zijn moeilijke dingen. En het is koud. En nu de volgende keer. Dit was de video. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik denk het niet, maar boeien. Vergeet niet te liken en te abonneren. Klik ook even op het duimpje om te blijven van de video. Bye bye. Sorry dat je me niet kan horen.